Zijn jullie hier op vakantie? Ja, we zijn hier op vakantie. Ja, 2 weken nu. Vrijdag gaan we weer naar huis. ja. En waarom hebben jullie gekozen voor Ameland? Ja, dat is een mooie vraag. Het is toch een fantastisch eiland hier. Hier heb je nog het eilandgevoel. We kennen Texel ook wel bijvoorbeeld. Is niet te vergelijken. Nou, ik kom hier vanaf Ja, kind zijn. Ik ja, ben hier zo'n anders. beetje geboren. Ik ben nu 68, dus ik loop al jaren en jaren en jaren loop ik hier op het eiland. En het verveelt nooit. Het is altijd weer wat nieuws te zien. Aan zee en strand is het geweldig. Ja, het is gewoon cadeautjes allemaal. Waarom zijn jullie op Ameland? Vakantie. En zijn jullie al eens eerder op een eiland geweest? Ja. Bij Texel. Wat is mooier? Welk eiland? Texel. Ja, vind ik ook. Waarom bent u op Ameland? Lekker een weekje uitwaaien, lekker genieten van de vogels. En dat is voor mij eigenlijk het belangrijkste. Vooral de vogels. Ameland is en blijft voor mij het vogeleiland van Nederland. Hoe vaak komt u hier? Ik probeer 3 keer per jaar. Ja. En dan een week of een lang weekend of net hoe het uitkomt. En wat heeft u bij u? Dat is mijn fotocamera. Zoals mijn familie wel eens zegt, dat is mijn vriendin. En heeft u al wat mooie kiekjes kunnen schieten? Ja, gelukkig wel. Gelukkig wel. De vogels werken aardig goed mee met die wind. Bent u voor het eerst op Ameland? Zeker weten. Ja, Ja hoor, dat zijn we. gisteren aangekomen voor het Ja. eerst op Ameland. En dapper op de fiets met deze harde wind. Absoluut, dat doen wij altijd. Wij Nou, we fietsen zijn er altijd, wel hè? wat aan gewend hoor, aan fietsen Ja. in de polder Ja, wij wonen in een zonder polder elektrische fiets. in West-Nederland. Maar gisteren dus aangekomen voor het eerst op Ameland. Wat Ja. vindt u van het eiland? Nou, eigenlijk wel heel leuk, omdat het ook zo groot en lang is. En we hebben Schier al gehad. En dat is echt veel ronder. En dat is ook een prachtig eiland. En we kennen Texel en Terschelling. Dus we moeten na dit nog Vlieland doen. Dan hebben we het hele ritje op de rij. Maar jullie hebben dus al de nodige Waddeneilanden bekeken. Ja. Als u even vergelijkt, het is nog vroeg, u bent hier nog niet zo lang natuurlijk, maar hoe zou u het afwegen tegenover de andere eilanden? Nou, wat ik wel heel bijzonder vind is dat eigenlijk al die eilanden iets eigens hebben. En dat ze ook niet ontzettend op elkaar lijken. En dat je dus een keus kunt maken wat je later nog wilt zien. En Ameland is ook een heel leuk eiland. En als u het dan even heeft over de unieke karaktereigenschappen die ieder eiland weer heeft, wat valt u dan op aan Ameland? Dat hier meer dorpjes zijn, die dus ook eigen zijn. En we hebben wel ondervonden al tot nu toe dat personeel over het hele eiland ontzettend aardig is, tegemoetkomend, je van dienst zijn. En in die korte tijd hebben we dat al meegemaakt. Hele fijne dagen nog, veel plezier. En jullie veel succes met de opnames. Veel succes hoor met de opname. En, de En we gaan uitzending. terugkijken. Ja, Net alsof het heel zwaar is. weet je wel.